Mijn grootste hobby is poppen maken. Ik doe dit nu ongeveer een jaar of 11. Ik ben heel langzaam begonnen met kleine dingen, maar dat is helemaal uit de hand gelopen door vraag van mensen. Kan ik dat ook leren en zo, dus ben ik met cursussen begonnen. En dat houdt in dat ik nu 3 cursussen geef en ongeveer 20 uur per week daarmee bezig ben. Ik maak niet poppen zo wie de meeste mensen dat maken met stoffen kleien, maar ik maak dus de poppen gans van klei. De klei die ik gebruik, dat is formelklei. Die heeft het voordeel dat er hier licht is. Omdat ze grote massa moest gebruiken, wordt het anders te zwaar. En die heeft het voordeel, hij schuurt zich ook heel gemakkelijk. De bedoeling is dat ik een eigen maak met 3 mendjes erin. En ik begin nu met het maken van een van de mendjes. Ik maak een stukje klei, maak er een bulken van. Dit zijn kleinere figuurtjes, dus ik heb geen ijzerdraad in. Als je het bulken hebt, is het een beetje de vorm van het cupje. Boven een beetje dikker, onder gaat smaler. In het midden komt dan een richel erin, waar de ogen in komen, zodat ze al meer vorm hebben. Als ogen gebruik ik krallen. Die komen in de richel te zitten. Tot over de helft erin geduwd. Als het cupje klaar is, dan beginnen we met het liefje. Het liefje wordt een beetje in vorm voorgesneden uit een stukje oase. Dat ze het niet helemaal vol hoeft te maken. Dit stukje oase, dus ze bekleien met klei. Dus goed aandrukken dat er geen lucht onder gaat zitten. Als er lucht onder zit, dan doet het steeds weer los. Zo. Voor de billen werd precies in de midden ingesneden. Een klein beetje afronden. Als het liefje zover klaar is, dan kunnen we beginnen aan de handjes en de voetjes. Dit wordt dus een rolke. Dus je de voetjes uit invouwt. Dan werden de tenen ingesneden. In de tenen komen hele kleine nageltjes. Even een sneetje aan de achterkant voor het accent. Dan de beentjes eraan. Als er zoiets klaar is, dan kan er dreugen. Ik heb hier alvast een vroet gemaakt die dreug is. Hier komen nu de heurtjes bovenop. Dus ik heb even naad maken. Altijd als de klei dreug is, moet het naad maken. Een dun leukje klei over het cupje verdelen. Als de horen erop zitten, uit een klein beetje streepjes ingetrokken. Zo ziet het eruit met de horen. Dan krijgt er nog een luier aan. De punt naar voren, de zijkant. Kijk, nu is dit te lang, dan trek ze zich toch gewoon het stukje vanaf wat te groot is. Dan is deze zo wit klaar. Voor het ei
gebruiken we een ballon. Dat wordt opgeblazen. De dieptekeus je zelf uit. Dat ligt eraan wie groot het ei moet worden. Op het ei tekent ze uit met pen het model zoiets als ze de klei erop wilt hebben. Namelijk vuur moet een tamelijk groot gat erin zitten. Wil ze ook die pupjes kunnen zien. De ballon wordt niet bekleed met de formuklei, want hij scheurt namelijk en dat is zwak. Daar gebruik ik voor papidour. Dat is een houtvezel. Die maakt ze aan met water. En dan moet er ongeveer 24 uur staan om goed door en door na te zien. Dit is het eindresultaat als het ei nou ongeveer in een dag of 10, 14 dat gedrukt heeft. Dat duurt tamelijk lang. De ballon wat erin zit, dat is vanzelf kapot gesprongen. Dan drugt de rest, is de boetekantjes dusdanig hel dat er niet meer in één zakt. En dan drugt de rest dan vanzelf. Als ik het ei nu zo laat, dan komen de pupjes straks heel diep onderin dat ei te zitten. Daarom moet het ei opgevuld worden. Eerst met keukenrol. Een flinke prop erin. En dan ga ik dadelijk van klei een hele grote lap uitrollen. Die ik erover leg. Maar dit is dus echt te hooi vast dat de lap niet ook weer gans onderin zak. Meestal moet het nog toch nog wel weer gaat bijgevuld worden. Daar komt er dadelijk dan bovenop te liggen. Zo ziet het dan uit als de doek er goed ingelegd is. Dus voldoende vouwen erin zijn. En dan doet men nog heel even een pupje erin leggen, zodat de doek een beetje indrukt. Dat ze dus weet dat het straks ook erin past. Dat er niet ergens op een bul komt te liggen. Dat kan er ook weer uit dan en zo kan het dus dreugen. Totdat het dan, en als het dan straks droog is, dan kan er geverfd worden. We zijn nu een week verder. Je zit nu helemaal in de olieverf. En nu kunnen we beginnen met het afpoetsen. Het is een kwestie van goed vegen. Dan moet ik soms even intrekken. Dat ligt eraan wie langer het intrekt, wie donkerder de kleur. Ik ga nu beginnen met het verven van de wenkbrauwen. Die wordt dezelfde verf voor gebruikt als waar de huidskleur met gedaan wordt. De ogen die werden met plakkaatverf geverfd. Dat wil dus ook zeggen dat het dus op waterbasis is. De olieverf is op terpentinebasis. Het ei wordt op dezelfde manier gedaan als ook het pupje. Alleen hier is het verschil. Het wordt niet met huidskleur gedaan, maar met groen. Ik zal een stukje afvegen. Dan is het verschil tussen dat wat gedaan is en nog mot. Heel duidelijk zichtbaar wie dat naar boven komt. Ik heb nu in het ei 2 takken van een kronkelhazeleer gedaan. Dat is gewoon om een beetje een speels effect te geven. Dan komen de menkjes erin. Doordat de vorm van tevoren erin is gedrukt, blijven ze dus ook allemaal fijn op de plaats staan. En zo ziet het dus uit als het helemaal klaar is.